Waar had hij zijn jeugd netteren in een auto zitten op het verneemde verkeerspark in Assen? De ene vleeg terug de bochten, wielst maar de oren je kwalijk vooruit kwamen. Al die herinneringskinnen van dit weekend al weer ophellen worden in Appelskeer op speelpark Duinenzaten. Want daar begint het verkeerspark onder de naam het trapcircuit een tweede libben. Ja, kijk, het is jeugdsentiment. Ik bedoel, de papa's en de mama's die zeggen allemaal van, god, daar hebben we vroeger in gezeten. En hoe mooi is dat hun eigen kinderen daar weer in kunnen trappen. Ja, is het circuit nou heel anders dan dat in Assen? Het is kleiner, alleen wel moderner. Ik bedoel, de situatie die de kinderen vandaag de dag in het normale verkeer tegenkomen, komen ze hier ook tegen. Ik ben hier de agent. Ik moet het verkeer leiden en tot vandaag, ik weet dat het is, maar het zijn allemaal goede kindertjes. Er zit geen slechte coureur tussen. Duinenzaten had hege verwachtings van het komende seizoen. Jonken het verkeerspark had het attractiepark in Appelskeer ook een orenpublieksloeker, een echte achtbaan. En daarmee wordt er ook rekenen op volle meer bezoekers. 100% zeker. Ik bedoel, dat kun je al zien aan de schoolreizen die wij al gereserveerd hebben. Dat is fix meer als vorig jaar, ten opzichte van vorig jaar. En het heeft er ook te maken, denk ik, met een stukje educatieve functie wat er meespeelt. Wat scholen wel belangrijk vinden. Nou, hoe wierd in de achtbaan? Oh, geweldig. Dit is de eerste keer, ik had er maar één keer in zitten. Maar ja, prachtig. Ja. Ik vind het leuk. Hè?